Zo, terwijl de appeltaten direct uit de oven komen, gaan we ons nu bezighouden met ijs maken. Ijs maken, wat hebben we daarvoor nodig? En wat hebben we daarvoor nodig? Allereerst natuurlijk heerlijke Hollandse aardbeien. Een pond, even goed afwassen en wat afdrogen. De drie gele dooiers van eieren. Ik heb hier biologische eieren. Er zit geen keurmerkje op, maar dat maakt niet zoveel uit. Want ik weet waar ze vandaan komen. Het zijn verse eieren. Dan 250 ml room, slagroom. Je kunt meer doen, maar dat is, vind ik zelf, een beetje te vet worden. Maar goed, dat is iedereen zelf vrij in om dat te beslissen. Dan het sap van een halve citroen. Of van een hele limoen. Dan heb ik hier geïnverteerde suiker. 400 ml water met een kilo suiker aan de kook brengen. 5 of 10 minuten laten doorkoken. En je hebt een soort siroop die je overal voor kunt gebruiken. En hier hebben we een maatbeker waar dus alles direct in komt. Maatbeker met blender. En dat gooien we er straks in de machine. Zo, nu alle ingrediënten heb ik in een blender gedaan. Je ziet het wel. Hij is aardig vol. Dus het deksel dat gaat er nu op. En dan gaan we hem even shaken. Zo. Dit is super fijn, fijner hoeft niet. Nou, je ziet het, hij zit over het maatstreep heen, dus ik moet wat achterhouden. Want de aardbeien hebben nogal wat volume kennelijk. Maar goed, we gooien nu alles in de ijsmachine.